Maar mannen, kennen jullie de 2 geheimen van een goed huwelijksleven? De 2 geheimen. Ten eerste, als je fout zit, geef je direct toe. En ten tweede, als je gelijk hebt, halt de mond. Ja, mannen, vroeger gingen we nog dansen en chansen, hè. Tegenwoordig doen ze chatten en internetten. Want Kuip, mijn beste kameraad, die heeft op late leeftijd nog een Belgische vriendin gekregen. Molly. Kuip heeft Molly leren kennen via de computer. Maar volgens mij had je de virusscanner niet aanstaan. Want ik zeg tegen Kuip, ik zeg, ze heeft wel een grote achterwerk. Oh, zit je door zitten in mij. Kuip en Molly die wonen samen. Wij zijn nog getrouwd. In de kerk. En voordat ik trouwde moest ik van mijn moeder nog de biechten. Ik stapte in de biechtstoel in. Ik wist niet wat ik zoog. Een minibar. Fles wien, duurske pinda's, tablet chocola. Ik zo tot de wacht, komt de pastoor eraan. Ik zeg, maar pastoor, wat is dit hier toch veranderd van vroeger tegenover nou? De roet, zegt hij, je zit op mijn plaats. Ja, er is een heel verschil tussen het huwelijk van vroeger tegenover nou. Vroeger, toen had je de elders verschillende kinderen. Ja, eerlijk waar, met mijn petekind Olga. 5 jongens. 1 uit haar eerste huwelijk, 1 uit haar tweede huwelijk en 3 van haarzelf. Want ik weet nog toen de tweede geboren was, wij in het ziekenhuis op kraamvisite. Die baby bekeken, stond er zo'n man van een jaar of 70 aan bed. Ik zeg, proficiat, je ziet zeker de opa. Nee, zegt hij, ik ben de vader. En al de motor moet de draaiende houden. Ik zeg, je moet nou wel eens olie verversen, want dit is in een broene.